Laat ik beginnen met een niet de vrolijkste kant van het leven. Naar aanleiding van mijn preek. Iemand die te maken heeft met een levensbedreigende hartkwaal. Iemand die te maken heeft met het zoeken naar werk. Dit is een boodschap voor iemand die te maken heeft met een burn-out. Dit is een boodschap voor iemand die te maken heeft met een zoektocht naar een levensgezel waar een oprecht verlangen naar is, maar wat niet echt lukt. Dit is een boodschap voor iemand die zoekt naar werk en vecht met het spook van de moedeloosheid. Voor hen allen heb ik een boodschap gevonden in het woord. Heeft God een boodschap in het woord? Sorry. Het is niet mijn boodschap, het is de boodschap van God. En ik heb de preek genoemd de God van alle vertroosting. En ik wil jullie een stukje lezen uit de tweede Korinthebrief. De eerste 11 versen. Ik wil jullie proberen te verklaren wat hier de rijkdom en de diepte is van de vertroosting die God ons geeft. En die Paulus voor ons verwoordt in het woord. 2 Korinthe 1 vers 11, van 1 tot en met 11. Paulus, apostel van Jezus Christus door de wil van God. En Timotheus de broeder. Aan de gemeente van God. Die in Korinthe is, met al de heiligen die in heel Achaïe zijn. Genade zij u en vrede van God onze Vader en van de Heer Jezus Christus. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, de Vader van de barmhartigheden en de God van alle vertroosting, die ons troost in al onze verdrukking, zodat wij hen kunnen troosten die in allerlei verdrukking zijn, met de vertroosting waarmee wij zelf door God getroost worden. Want zoals het lijden van Christus overvloedig over ons komt, zo is door Christus ook onze vertroosting overvloedig. Of we nu verdrukt worden, het is tot uw vertroosting en zaligheid, die tot stand gebracht wordt in de volharding, in hetzelfde lijden dat ook wij lijden. Of dat wij getroost worden, het is eveneens tot uw vertroosting en zaligheid. En onze hoop voor u is vast, in de wetenschap dat u, zoals u deel hebt aan het lijden, zo ook deel hebt aan de vertroosting. Want wij willen niet, broeders, dat u geen weet hebt van onze verdrukking die ons in Azië overkomen is. Dat wij het uitermate zwaar te verduren hebben gekregen, boven ons vermogen, zodat we zelfs aan ons leven wanhoopten. Ja, wij hadden voor ons eigen besef het doodsvonnis zelf al ontvangen, opdat wij niet op onszelf zouden vertrouwen, maar op God, die de doden opwekt. Hij heeft ons uit zo'n groot doodsgevaar verlost, en hij verlost ons nog. Op hem hebben wij de hoop gevestigd, dat hij ons ook verder verlossen zal, terwijl u ons ook mede te hulp komt door het gebed. Opdat door velen dankzegging wordt gedaan voor ons. Voor de genadegave die door velen tot ons is gekomen. Tot zover. De God van alle vertroosting. Ook Paulus heeft heel vaak te maken gehad met het lijden in het leven. Er is geen mens op deze wereld die het lijden van het leven kan ontgaan. Het is de vloek van de zonde waar we allemaal mee te maken hebben. En het is de gebrokenheid waar we elke dag mee geconfronteerd worden. Ik heb zojuist een paar dingetjes opgenoemd waar we allemaal mee te maken hebben, wat we zien en waar we voor mogen danken als het onszelf niet treft. Maar Paulus wist ook van deze verdrukking. Paulus wist ook van tegenstand. Paulus wist ook van moeite en van verdriet. En Paulus wist waar hij zijn troost moest zoeken. En ik wil met jullie proberen uit te zoeken hoe dat zit. Hoe dat Paulus dat aan ons probeert uit te leggen en ons aanmoedigt om ook daar
waar hij zijn troost vond om ook daar naartoe te vluchten, om daar de troost te zoeken. En ik wil met jullie dit stuk proberen uit te leggen. En het begint dan met Paulus, apostel van Jezus Christus. Hij stelt zich voor. Hij heeft de brief samen met Timotheus geschreven aan de gemeente van God, die in Korinthe is. Hij schrijft een brief aan de gelovigen. En hij begint in het tweede vers met: genade zij u en vrede van God, onze Vader en van de Heer Jezus Christus. Genade en vrede. Hij schrijft dat heel vaak. Heel vaak zie je bij Paulus dat hij over genade en vrede ons allemaal toewenst. En je kunt daaruit concluderen dat er geen echte vrede is in je hart als je niet de ware genade van God kent. We gaan proberen met vers voor vers dit stuk door te nemen. Dan begin ik bij vers 3. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus, de Vader van alle barmhartigheid en de God van alle vertroosting. Het begint met aanbidding. Het begint met geprezen zij de Heer. Hem aanbidden. Hem erkennen voor wie hij is. Want dit is de God die wij dienen, zegt Paulus. En daarom willen wij hem loven en prijzen. En wij willen ons verootmoedigen voor deze Heer, voor deze God. Hij geeft hem ook in dit vers gelijk al 3 namen. De Vader van onze Heer Jezus Christus. Een mooiere belijdenis dan dat kun je niet hebben. De Vader van onze God. De God en Vader van onze Heer Jezus Christus. Hij noemt hem ook de Vader van de barmhartigheden. En de vaderaanspraak die hier staat, de Vader van de barmhartigheden, dat is de oud-testamentische aanduiding en die kun je ook als schepper zien. Dus de Vader is ook de schepper. En de Vader van de barmhartigheden, God is de Vader van de barmhartigheden, hij is de schepper, hij is ook de oorsprong en de uitdeler van alle barmhartigheden. En hij is de God van alle vertroosting. Zoals we gehoord hebben een tijdje geleden, in de brief van Petrus. Daar zegt Petrus, God is de God van alle genade. Zo is ook de God van alle vertroosting. Dus alle vertroosting die er op deze wereld is, daar is God de oorsprong van. En hij is er ook de Heer over de heerser. Dus hij gebruikt het voor zichzelf. Het is voor zichzelf. Hij is er de heerser over. Hij beschikt erover. En hij geeft ons die vertroosting. Maar het is wel zijn eigen vertroosting. Vers 4. Die ons troost in al onze verdrukking, zodat wij hen kunnen troosten die in allerlei verdrukking zijn, met de vertroosting waarmee wij zelf door God getroost worden. Die ons troost in al onze verdrukking. Een vraag aan jullie. Ken je dat? Die ons troost in al onze verdrukking. Kennen we die vertroosting? Weten we daarvan? Het heeft ook een doel, hè? Zodat. Die vertroosting in al die verdrukking heeft een doel. Zodat staat er in het woord. Met als doel dat wij hen kunnen troosten die in allerlei verdrukking zijn. Met de vertroosting waarmee wij zelf door God getroost worden. God troost ons in al onze verdrukkingen. Zodat wij die troost kunnen gebruiken om een ander te troosten. Wanneer die in verdrukking is. God geeft ons liefde. Om ons aan onze naasten door te geven. En God geeft ons ook ontferming. Om aan onze naasten door te geven. Alles wat we van de Heer krijgen, dat is niet voor onszelf. Dat is om door te geven aan de ander. Zodat wij het leven van Jezus mogen beoefenen in het dagelijks leven. Jezus gaf liefde. Hij gaf ontferming. Hij gaf genade. Hij gaf vertroosting. En dat mogen wij van hem ontvangen. Met als doel, opdat wij het aan onze naasten kunnen doorgeven. Aan de mensen die ook in verdrukking en in vertroosting zitten. Het maakt die ontvangen troost dan ook zo belangrijk. Want als je die niet ontvangt, kun je hem ook niet uitdelen. En je kunt je broeder en je zuster bemoedigen en vertroosten.
met datgene wat je zelf ontvangen hebt. Dus is het ook zeer belangrijk dat je weet van die troost. Want wat moet je doorgeven wat je niet hebt ontvangen? En het doel ook hiervan is uiteindelijk toch weer het eerste woord van het derde vers. Geprezen of gezegend zij de God van onze Vader. De God en Vader van onze Heer Jezus Christus. De troost die wij mogen uitdelen. De troost die wij mogen delen met de ander. De bemoedigingen die wij mogen delen met de ander. Uiteindelijk is het doel dat het weer tot God teruggaat. En dat God erdoor geprezen wordt en geloofd wordt. En gedankt wordt. Wij mogen de troost van Gods barmhartigheid genieten. Maar het is wel tot zijn eer. Alleen dan mogen we ervan genieten. Dat is ook het geprezen van vers 3. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus. Als wij troost ontvangen en die troost mogen doorgeven aan een ander, dan mogen wij die troost ontvangen. En we mogen ervan genieten, we mogen er de Heer dankbaar voor zijn, maar hem de eer. Alleen hij heeft de eer. Paulus die heeft het hier over de vertroosting. En ik denk wel dat het heel verstandig is om op te merken. Als ik kijk naar mezelf, heb ik nog niet zoveel meegemaakt dan ellende in dit leven. Paulus wel, die heeft heel veel moeite en verdriet gekend. Paulus heeft heel veel verdrukking gekend, daar gaan we straks nog even verder op door. En omdat het door deze woorden opgeschreven zijn door iemand die weet waar het over gaat, hebben ze wel gezag. Als ik het zou opschrijven, kun je zeggen, ja, dat kan hij wel makkelijk zeggen. Maar wat heeft hij meegemaakt? Paulus die kan zeggen, ik heb het allemaal zelf meegemaakt. En omdat Paulus het allemaal zelf meegemaakt heeft, zijn het woorden die gezag hebben. En uiteindelijk is het woord van God wat we lezen en belijden. Paulus wordt hier gebruikt door de Heer. Wie heeft er nou meer gezag dan God zelf? Vers 5. Want zoals het lijden van Christus overvloedig over ons komt, zo is door Christus ook onze vertroosting overvloedig. Jezus Christus gehoorzamen, dat brengt lijden met zich mee. En dat zegt hij zelf in Markus 10. Ik vond het heel opmerkelijk. Ik heb het al heel vaak gelezen. En een tijd geleden, toen las ik het nog een keer. En ik wil het graag aan jullie mededelen. Want er stond iets in wat me voor het eerst echt opviel. Het verhaal, de geschiedenis van de jongeling, de rijke jongeman die bij de Heer kwam om te zeggen van ik heb alles gedaan wat u van me vraagt, wat moet u nog meer doen om het eeuwige leven te beërven? Dan zegt de Heer Jezus tegen hem, verkoop alles wat je hebt, geef je geld weg en volg mij. Dat vindt hij te veel. Dat kan hij niet, want hij zit te vast aan zijn aards goed. Hij loopt bedroefd weg en dan zegt Petrus tegen de Heer, tegen Jezus, hij zegt, zie, wij hebben alles verlaten en wij zijn u gevolgd. Hij wil zeggen, wij hebben wel gedaan wat u gezegd. Wat u zegt tegen deze jongeman, die doet het niet, wij wel. Wat hebben wij dan meer dan hij? En Jezus antwoordde, in vers 29 is dat, voorwaar ik zeg u, er is niemand van u die huis of broers of zusters of vader of moeder of vrouw of kinderen of akkers verlaten heeft omwille van mij en om het evangelie, of hij ontvangt 100voudig. Nu in deze tijd, huizen, broeders en zusters en moeders en kinderen en akkers, en dan met vervolgingen. En die in de wereld die komt het eeuwige leven. Dus door de vervolgingen heen komt het eeuwige leven. Maar ik vond het zo bijzonder. Jezus zegt, alles wat je verlaat, je krijgt het 100voudig terug. Gecombineerd met vervolging. En dat is ook wat hier zo staat in vers 5. Want zoals het lijden van Christus overvloedig over ons komt, zo is door Christus ook onze vertroosting overvloedig.
Hij zegt, je krijgt alles 100voudig. En de vervolging krijg je er vanzelf bij. Maar aan het einde van dit leven het eeuwige leven. En dat is de troost. Het lijden wat over ons overkomt is voor iedereen verschillend. Ik heb zojuist al een paar dingen opgenoemd. Het lijden wordt ook door iedereen verschillend ondergaan. Ervaren ook. De een heeft een lijden waar hij tamelijk goed mee door kan. Een ander heeft een lijden wat hem eigenlijk ten gronde dreigt te richten. Laat ik het zo zeggen. Voor de een is het iets heel zwaar, wat de ander eigenlijk vrij makkelijk kan hebben. Dus voor iedereen wordt het lijden, door iedereen wordt het lijden ondergaan. En of je nu wil of niet, zoals het er hier staat, zoals het lijden van Christus overvloedig over ons komt, ieder die gelooft, die krijgt te maken met lijden. Je kunt er niet onderuit. Het is er wel voor iedereen die gelooft. Maar dan gaan we weer terug naar vers 3. Het eerste woord. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus. Als het lijden van Christus overvloedig over ons komt, zo is ook door Christus onze vertroosting overvloedig. Is dat niet het prijzen waard? Je krijgt kracht naar het kruis dat je op je opgelegd krijgt. 2 Korinthe 12 vers 9, daar zegt de God zelf tegen Paulus: mijn genade is voor u genoeg. En genade, dat is ontvangen wat je nodig hebt. Dat hebben we al eens een keer meer gehoord. Genade is ontvangen wat je nodig hebt. Geloven we dat? Is dat ook jouw overtuiging, uw overtuiging? Genade is ontvangen wat je nodig hebt. En ik wil hier even iets neerleggen. Aan de hand van Handelingen 5 vers 41, om te overdenken. Er is geen mens die zit te wachten op lijden. Dat weten we allemaal van elkaar en van onszelf. Maar als er lijden komt, overdenk dan eens dat het geloof van jou kostbaar genoeg is om door de Heer beproefd te worden. Als je het goud van het geloof in je hart hebt ontvangen, dan wordt het beproefd door het vuur, om het mooier te maken. Als je het goud van het geloof hebt ontvangen, de wijnstok ingeplant bent, dan word je gesnoeid om meer vruchten te dragen. Dat is het doel van het lijden, van hen die in hem geloven. We gaan van vers 5 over naar vers 7. Ik sla er eentje over en kom er zo op terug. En onze hoop voor u is vast, in de wetenschap dat u zoals u deel hebt aan het lijden, zo ook deel hebt aan de vertroosting. Paulus weet het heel zeker. Mijn hoop voor u die in God gelooft, voor u die Heer Jezus als zijn Heer en Heiland heeft aanvaard. Mijn hoop voor u is vast. In de wetenschap, de zekerheid, dat u, zoals u deel hebt aan het lijden, ook deel hebt aan de vertroosting. Jezus Christus gehoorzamen, dat brengt lijden met zich mee. Maar het brengt ook vertroosting. Door het lijden heen is er altijd weer de troost. Christus ging ons voor door het lijden. Niemand heeft meer geleden dan de Heer Jezus zelf. Nog veel meer dan Paulus. Daar kan Paulus ook niet aan tippen. Maar door het lijden van de Heer Jezus heen gaan we op naar de eeuwige heerlijkheid. En dat is de hoop van Paulus, waar hij over spreekt, die voor u vast is in de wetenschap dat u zoals u deel hebt aan het lijden ook deel hebt aan de vertroosting. Het is de weg van de gelovigen. En het is een belofte van God. En de beloften van God zijn ja. En de beloften van God zijn amen. Wie staat op de vaste rots van behoud, dat is geen rots maar een persoon, die zal zijn weg gaan. En die zal ook op hetzelfde eindpunt terechtkomen. We gaan terug naar vers 6. Of wij nu verdrukt worden, het is tot uw vertroosting en zaligheid. Die tot stand gebracht wordt in de volharding in hetzelfde lijden dat wij ook lijden, of dat wij getroost worden. Het is eveneens tot uw vertroosting en zaligheid.
Ik wil dit vers een klein beetje strippen, een beetje kleiner maken, doordringen tot de essentie ervan. En dan laten we de tussenzin weg, die tot stand gebracht wordt in de volharding, in hetzelfde lijden dat ook wij lijden. Of wij nu verdrukt worden, het is tot uw vertroosting en zaligheid. Of dat wij getroost worden, het is eveneens tot uw vertroosting en zaligheid. Dan gaan we nog een beetje verder. Er staan cursieve stukjes tussen bij jullie. Net zoals bij mij, toegevoegd in de Statenvertaling. Die staan er in het origineel niet in. Of wij nu verdrukt worden, tot uw vertroosting en zaligheid. Of dat wij getroost worden, tot uw vertroosting en zaligheid. Dat is de essentie van dit vers. Verdrukking en vertroosting. Allebei tot uw troost en uw zaligheid. Je zou bijna kunnen zeggen, of je nou een klap krijgt of een aai. Of je nou een boete krijgt of je krijgt de eerste prijs. Het is allebei, het is de uitwerking is van allebei gelijk. Dus klinkt een beetje goedkoop. Vind je dat niet een beetje goedkoop, Paulus, zouden wij misschien zeggen? Maar dan roepen we nee. Nee, dat is niet goedkoop. Waarom niet? Die vertroosting, die wordt volbracht en tot stand gebracht in de volharding in hetzelfde lijden dat ook wij lijden. De vertroosting wordt tot stand gebracht in de volharding, in het lijden van Paulus. Maar Paulus, waar heb je die volharding dan vandaan? Paulus, waar komt die volharding dan vandaan in dat lijden? Als we deze vraag stellen aan Paulus, dan zal Paulus waarschijnlijk zeggen, ik heb gehoord van Jezus, mijn genade is voor u genoeg. Daar komt het standhouden in de volharding in het lijden vandaan. Mijn genade is voor u genoeg. Want Paulus, als je zelf niets meer kunt, als je zelf dreigt te bezwijken, als je zelf volharding tekort komt, dan is dat de genade van de Heer Jezus. En genade, dat is ontvangen wat je nodig hebt. God zelf is de bron van de volharding. Hij geeft kracht naar het kruis dat op je gelegd wordt. Dat is vertroosting of niet? Daarom is dit dus niet goedkoop. Absoluut niet. Het is niet goedkoop. Het is God zelf die de bron is van de volharding. En door het lijden ontvangen wij vertroosting. Door de vertroosting ontvangen wij vertroosting. Maar we ontvangen er ook zaligheid. Vol worden van God. Maar verder naar vers 8. Want wij willen niet, broeders, dat u geen weet hebt van onze verdrukking, die ons in Azië overkomen is. Dat wij het uitermate zwaar te verduren hebben gekregen, boven ons vermogen. Zodat wij zelfs aan ons leven wanhoopten. Oei. Paulus heeft het hier over het lijden, waar ik zojuist over sprak. Paulus spreekt met autoriteit als het gaat over de vertroosting in de verdrukking en in het lijden. En dan zegt hij nu hier in dit vers, haalt hij aan waarom hij een bepaalde autoriteit heeft in deze dingen. Hij zegt, wij willen niet dat u niet weet van onze verdrukking. Hij heeft het uitermate zwaar te verduren gekregen, zegt hij zelf. Waarschijnlijk gaat het hier over wat in Efeze gebeurd is bij Demetrius, de zilversmid. We kennen wel de geschiedenis. Groot is Diana der Efeziërs, groot is Diana van de Efeziërs. 3 uur lang skanderen. Uiteindelijk is dat wel goed afgelopen, maar ik denk dat Paulus het daar behoorlijk moeilijk gehad heeft. En ook best wel beangstigd is geweest. Kan bijna niet anders. En als het over het lijden gaat in Azië, dan gaat het waarschijnlijk ook over wat hij over heeft verteld in 1 Korinthe 15. Dat hij heeft gevochten met wilde dieren. Ook dat kunnen we ons misschien wel voorstellen dat het lijden is. Ik geloof niet dat we zo willen ruilen. Maar Paulus verhaalt hier dus van het lijden. En hij wil zeggen van, als ik het heb over vertroosting en verdrukking, dan wil ik ook graag dat jullie weten wat voor verdrukking ik het over heb.
zodat ook mijn vertroosting authenticiteit heeft, dat ook mijn vertroosting gezag heeft. Zijn leven hing hier waarschijnlijk, kunnen we eigenlijk wel zeggen bij wijze van spreken, een zijden draadje. Hij gaat zelfs zo ver dat hij zegt dat we het uitermate zwaar te verduren gekregen hebben, boven ons vermogen. En dat is opmerkelijk, boven ons vermogen. Ik heb zojuist gezegd, God geeft ons kracht naar kruis. We kunnen dan boven ons vermogen te verduren krijgen. Zodat wij zelfs in ons leven wanhoopten. Dan heb je dus zoveel te verduren dat je zegt, ik ga hier aan ten onder. Kan dat nou? God zegt toch zelf dat hij kracht geeft naar kruis. God zegt toch zelf dat hij vertroosting geeft door het lijden heen. Als je lijden krijgt, krijg je overvloedig lijden, dan krijg je overvloedige troost. Hoe kan Paulus dan zeggen, uitermate zwaar te verduren hebben gekregen? Boven ons vermogen, zodat we zelfs aan ons leven wanhoopten. Wanhoop, dat is iets wat helemaal niet in Gods wereld, in Gods denken past. En toch weet Paulus ervan. God beproeft ons toch niet op wat wij, boven wat wij aankunnen. Paulus was de hoop op het leven helemaal kwijt. Dan gaan we verder naar vers 9. Wij hadden voor ons besef het doodsvonnis zelf al ontvangen. Opdat wij niet op onszelf zouden vertrouwen, maar op God, die de doden opwekt. Ruw uitgedrukt, beetje rauw gezegd misschien, maar hij was eigenlijk zo goed als dood. Er was geen hoop meer voor Paulus. Hij had voor zichzelf het besef, het doodsvonnis zelf al ontvangen te hebben. Paulus die zou zeggen van, nog 5 minuten, dan is het gebeurd. Dan is het leven op deze aarde voorbij. Nou, als je zo te lijden hebt, dan denk ik wel dat je ervaart dat je lijden ver boven wat je verdragen kunt uitgaat. En daarom schrijft Paulus dat hij boven zijn vermogen te lijden heeft gekregen, zover zelfs dat hij aan zijn leven wanhoopte. Hij had zelfs het doodsvonnis zelf al ontvangen. Maar dan gaat dit vers verder met een opdat. En opdat, dat heeft een doel. Opdat wij niet op onszelf zouden vertrouwen, maar op God, die de doden opwekt. God is de God van het leven. God heeft macht over leven en dood. En als Paulus zegt, ik ga dit niet overleven, dan heeft hij maar één redding en dat is God. Dat is zijn anker. God heeft een absolute macht over de dood. Zelfs als Paulus weet, ik overleef dit niet, dan zal ik bij Christus zijn. We hebben het een tijdje geleden gehoord. Het sterven is mijn winst. Bij Christus zijn is mij verreweg het beste. Dat is ook wat Paulus zegt. En ook in dit lijden heeft hij het geleerd. Als ik zelf alles kwijt ben en geen anker meer heb en in mezelf niets meer kan hebben, zien wat nog goed gaat, wat nog tot een overleving zou kunnen leiden, dan is daar God. En deze God die boven in alle leven staat, de God die Heer is over leven en dood, dat is de God waarop hij moet vertrouwen, ook in deze tijden, waarin hij eigenlijk zo goed als dood is, om het nog maar eens een keer zo te zeggen. Paulus die was eigenlijk ervan overtuigd dat hij het leven ging verliezen. Hij vertrouwde op God. En daarin zie je dat Paulus meer waarde hecht aan God dan aan zijn eigen leven. Want zijn eigen leven, dat houdt een keer op. Hij dacht hier er heel dichtbij te zijn. Maar hij wist dat hij in God verder mocht leven. Weten wij dat ook? Een vraag. Is God ons meer waard dan ons eigen leven? Een kleine illustratie daarvan. Ik las van de week een stuk. Een geschiedenis die op ware gronden berust. Niet helemaal exact, maar
een inval in een huisgodsdienst in China. Daar komen soldaten binnen in een huisgodsdienst, daar zitten 20 mensen bij elkaar. En die zeggen van, jullie zijn verschrikkelijke staatsvijanden. Alles en iedereen hier die Jezus aanroept, die heeft de dood verdiend. Daar is de deur. Wie door de deur naar buiten gaat, kent Jezus niet en mag leven. Wie zegt dat hij Jezus niet wel kent en hem niet wenst te verloochenen, gaat in die hoek staan, die wordt straks doodgeschoten. En dan gaan er 15 van de 20 mensen gaan in die hoek staan. Die kiezen de dood boven het verloochenen van Jezus. En er is ook een ventje bij van 8 jaar. Kennen wij dit? Jezus is ons meer waard dan ons leven. Dat is wel wat Paulus hier schrijft. Ook dat wij niet op onszelf zouden vertrouwen, maar op God, die de doden opwekt. Een verhaal uit de Bijbel, een geschiedenis uit de Bijbel, waar het nog veel duidelijker naar voren komt. Abraham, hij moest zijn enig geboren, zijn belofte zoon gaan offeren. Abraham is zijn zoon gaan offeren. Hij is naar de berg Moria gegaan. Vol met strijd, vast wel. Maar uiteindelijk heeft hij gezegd, wat er ook gebeurt. Isaac kan zelfs uit de doden opgewekt worden. En alleen daarom durfde hij zijn zoon te offeren. Alleen daarom kon hij zijn God, zijn vader, gehoorzamen. Vers 10. Hij heeft ons uit zo'n groot doodsgevaar verlost. En hij verlost ons nog. Op hem hebben wij de hoop gevestigd, dat hij ons ook verder verlossen zal. God bracht de uitredding in doodsgevaar. Toen we Paulus al zijn eigen wegen doodliepen. Ze vechten tegen het verlies. Ze vechten tegen de dieren. Zijn strijd tegen de bewoners, tegen Demetrius en alle andere bewoners van de stad Efeze. Hij had niets meer over. Paulus was op een doodspoor uitgekomen. En toen bracht God uitredding uit doodsgevaar. Dat is iets verder dan alleen maar in een slootje liggen. Hij is uit groot doodsgevaar verlost. Wie niets meer kan in eigen kracht. En wie niets meer heeft, die heeft nog één optie. En dat is de almachtige God en Vader. Het is ook de meest zekere optie die we ons kunnen voorstellen. Dan zou je kunnen denken, ja, waarom begin je daar dan niet meteen aan? Waarom zou je eerst gaan modderen, terwijl... Dan zeg ik van, kijk eens in de spiegel. Is het niet heel menselijk om eerst zelf aan de slag te gaan? Ik denk ook dat de opdracht van God is om zelf te zoeken en vast te houden. Maar ook om zelf de moeilijkheden te bestrijden. Alleen als we daar God niet bij nodig hebben, dan lopen we vast. En ik denk ook zeker dat als er moeilijkheden op je weg komen, ieder mens gaat zelf eerst aan de slag. En het is het mens zijn waarin wij dat doen. Het is een ingeschapen iets. En ik denk ook dat het Gods leiding met ons is. Want als wij zelf onze eigen weg gaan wandelen en zelf proberen om de zaak overeind te houden, dan laat God ons ook heel vaak vastlopen. En als God ons vast laat lopen, dan hebben we maar één optie. Een almachtige God. En het is de meest zekere optie. Maar als we alle onze eigen wapens kwijt zijn en alleen nog op God kunnen vertrouwen, dan is er ook wel, laat er dan ook zijn, laat ik het zo zeggen, dat God dan ook de eer ontvangt die hij waard is. Dat we onze eigen wegen doodlopen en alleen God nog uitkomst kan bieden, laat ons dan ook God daarvoor eren. We hebben in de Bijbel een noodnummer, een emergency call. Nummer 5015, kennen jullie hem? Psalm 50 vers 15. Roep mij aan in de dag van de benauwdheid.
En ik zal u uithelpen en u zult mij eren. Ik weet het niet meer zelf, roep tot God. Hij belooft je dat hij je uit zal helpen, maar hij wil daar wel zelf de eer van hebben. Hij wil zelf geprezen worden, want God gunt zijn eer niet aan mensen. Hij gunt de eer alleen aan zichzelf. En dat doet hij omdat hij hem ook alleen zelf waard is. God is een God van trouw. En in vers 10 gaat het verder. Hij heeft ons uit zo'n groot doodsgevaar verlost. En hij verlost ons nog. Op hem hebben wij de hoop gevestigd dat hij ons ook verder verlossen zal. Dus hij heeft verlost. Hij verlost ook nu. Hij zal ook in de toekomst verlossen. Dat is een God van trouw. God beschaamt ook nooit. En Paulus heeft het hier opgeschreven. Hij heeft het waarschijnlijk ook daar opnieuw geleerd. Want Paulus heeft ook wel vaker dingen geleerd. En Paulus heeft hier geleerd wat er ook komen zal. De Heere God is zijn hoop. De Heere God is zijn rots. Zijn rots van vertrouwen. Hij is de rots waarop wij mogen leven. Weten we daarvan? Kennen wij die rots? Die basis van vertrouwen? Die enige die redt. Vers 11. Terwijl u ook ons ook mede te hulp komt door het gebed, opdat door velen dankzegging voor ons gedaan wordt voor de genadegave, die door velen uit ons tot ons is gekomen. Paulus weet van voorbidders. Hij had zelf een vrije toegang tot de genadetroon van God. En toch verlangt hij vurig naar voorbidders. Hoe vaak zegt hij het niet? Strijd voor ons in de gebeden. Bid voor ons dat ons geloof niet ophoudt. Bid voor ons dat we kracht ontvangen om het evangelie van Jezus te verspreiden. Paulus verlangt vurig naar voorbidders, terwijl hij zelf wel vrije toegang heeft. En hij is ervan overtuigd dat die voorbeden niet te vergeefs is. We zien hier trouwens ook weer iets heel moois. De voorbidders aan de ene kant. En de kracht en het vertrouwen op God van de andere kant. Zoals we een tijd geleden hebben gehoord van Leander. Aan de ene kant de voorbidding. Aan de andere kant de troost van God. Zo is dat ook hier weer. Opdat u ons ook mede te hulp komt door het gebed. En dat volgt op hem hebben wij de hoop gevestigd dat hij ons ook verder verlossen zal. Dus 10b en 11a is voor Paulus de basis van de vertroosting. Op hem hebben wij de hoop gevestigd dat hij ons ook verder verlossen zal, terwijl u ons ook mede te hulp komt door het gebed. Zie je dat? Paulus is niet voor niks een vurig verlanger naar voorbidders. Omdat Paulus weet en ervan overtuigd is dat voorbidding niet te vergeefs is. Kan God het dan niet alleen? Heeft God voorbidders nodig? Nee, absoluut niet. God kan het niet alleen, hij doet het ook alleen. En toch wil hij voorbidders hebben. Hij wil toch mensen hebben die bidden. In zijn raad heeft hij besloten dat er mensen zijn die zijn woord brengen. In zijn raad heeft hij besloten dat zijn gemeente geleid wordt door oudsten. In zijn raad heeft hij besloten dat er mensen zijn die bidden voor een ander. Hij heeft het niet nodig en toch doet hij het wel. Opdat, daar heb je meer, opdat, met als doel. Opdat door velen dankzegging voor ons gedaan wordt voor de genadegave, die door velen tot ons is gekomen. Op hem hebben wij de hoop gevestigd dat hij ons ook verder verlossen zal, terwijl u ons ook mede te hulp komt door het gebed. En het doel daarvan is, opdat door velen dankzegging voor ons gedaan werd, voor de genadegave die door velen tot ons is gekomen. Door velen dankzegging gedaan wordt voor ons. Dankzegging waarvoor?
voor de genadegave. Dat staat in het vers. En de genadegave is de verhoring van het gebed. Zie je wel, het is niet te vergeefs. De genadegave die Paulus hier noemt, is de verhoring van de gebeden van de voorbidders. De genadegave die Paulus hier noemt, is de verhoring van het gebed door God. En daarom zegt hij, als jullie samen met mij bidden, en er is gebedsverhoring, laten we dan ook samen God danken voor die gebedsverhoring. Dankzegging voor ons gedaan wordt door de genadegave, die door velen tot ons is gekomen. Paulus heeft heel veel voorbidders gehad. Heel veel. Hoeveel hebben wij er? Weten we ervan? Hoeveel voorbidding mogen wij doen voor de ander? We zien hier wat het effect is, zoals Paulus het beschrijft in de Korinthebrief. En we doen het niet om het effect, maar we doen het omdat God het wil. Zo bijzonder. Ook dat door velen dankzegging voor ons gedaan wordt voor de genadegave. Paulus heeft het gemerkt dat die gebeden verhoord zijn. En die genadegave, dat is een dankzegging. Dank voor de genadegave. Hij heeft er heel veel gehad die voor hem gebeden hebben. En er zijn er ook nog steeds heel veel die voor hem bidden. Terwijl u ons ook mede te hulp komt door het gebed. Laten wij ook voorbidders zijn voor de ander. Laten wij ook volharden in het gebed. Voor Paulus was 11 vers 10b en vers 11a de basis van zijn vertroosting. Want door hem hebben wij de hoop gevestigd dat hij ons ook verder verlossen zal. Terwijl u ons ook mede te hulp komt door het gebed. Dat is voor Paulus de basis van de vertroosting. Laat het ook voor ons de vertroosting zijn. Laat het ook voor ons de basis zijn. Maar laat het ook voor ons de motivatie zijn, het verlangen om te bidden voor de ander. Laat het ook voor ons het altijd weer de volharding geven om te bidden voor de ander. Paulus betuigt hier dat het niet voor niets geweest is. Laten we blijven bidden, ook wanneer de situatie soms zelfs uitzichtloos blijkt of lijkt. Hij blijkt niet, hij lijkt. Altijd blijven bidden, volharden in het gebed. Want de naam van God belijden en prijzen voor wie hij is niet alleen een plicht, maar laat het ook een heerlijk verlangen zijn. En laat het ook zijn dat we ook daarvoor mogen dankzeggen. Deze God mogen wij dienen. Deze God mogen wij eren. En van deze God staat geschreven in vers 3. Geprezen zij de God en Vader van onze Heer Jezus Christus. En als we deze God mogen dienen, dan wil ik graag deze preek beëindigen met een psalmgebed. Stem je ermee in, want deze God is onze God. Hij is ons deel, ons zaligst lot. En het lot is hier niet een of andere gelukstreffer. Het lot is hier niet mazzeltje hebben. Nee, dit lot is bestemming. Hij is ons deel, onze zalige bestemming. Ons doel. Door tijd nog eeuwigheid te scheiden, ter dood toe zal hij ons geleiden. De gemeente van Bruchem, het gaat nog veel verder. Door de dood naar eeuwige heerlijkheid.